kan jij iets vertellen over wat gebeurt er nou? Wat gebeurt er? Dat hij naar een nieuwe school gaat. Wie? Ik weet niet hoe die heet. Is iemand hoe die heet? Alex. Heel goed. Yes. Ja. Dus Alex gaat naar de nieuwe school. En waar komt hij vandaan, Alex? Wie weet dat? Ja. Friesland. Bijna Groningen, heel goed. Dat is allemaal heel ver weg. En wie zei dat? Heel goed, hè? Ja. Hij komt uit Ten Boer, heb je goed onthouden. En dat ligt in Groningen. En hij gaat naar school. Weet jullie toevallig waar hij naar school gaat? Ja, In Amsterdam. heel goed. Mijn naam is Sarah. En voor een project van de Anne Frank Stichting hebben wij een theaterles gemaakt. Waar 4 jongeren, 4 studenten aan de theaterdocentopleiding Artes in spelen. En we hebben ook samen met de studenten hebben we deze theaterles gemaakt. In de theaterles spelen we een scène dat uit een stripboek afkomstig is. En dat heet Nieuwe Vrienden. Dat is in 2014 uitgegeven door de Anne Frank Stichting. En in dat stripboek maak je eigenlijk kennis met een jongen. Hij heet Alex. En Alex wordt buitengesloten vanaf zijn eerste schooldag. En ze hebben ook allemaal ideeën over hem. Want Alex komt uit een boerendorp. En hij wordt eigenlijk gelijk een soort van een beetje geplaagd. En er worden grappen gemaakt over het feit dat hij uit een boerendorp komt. En onze scène gaat over die situatie. En aan het eind van de dag gaat Alex naar huis met echt een rotgevoel. Want hij heeft helemaal geen leuke eerste schooldag gehad. Jen, ben je goed bezig, jongen? Met vroeg op school vandaag. Maar goed, Diego dus. En nu dacht ik, misschien kunnen we met een paar mensen iets leuks gaan doen, naar de bioscoop of zo. Ja? Dus nu dacht ik, pak even je mobiel. Ja. En maak even een WhatsApp-groepje aan. Ja. Met... Is dit, Ben jij niet die nieuwe? Sorry? Ben jij niet die nieuwe? Ja, dat denk ik wel. Hoe heet je ook alweer? Alex. Ja, dus Alex. Wat doe jij? Waar kom je? Je geeft toch geen hand, man? Waar kom je vandaan? Van de receptie. Ik stond bij de receptie en ik moest naar lokaal 203. Maar er zijn 2 lokalen 203, dus ik stond bij het verkeerde lokaal. Ik bedoel, Ben ik hierheen. waar kom je vandaan? Je bent toch verhuisd of zo? Ja, oh zo. Ja. Uit Ten Boer kom ik. Ten Boer? In Groningen. Ten Boer, waar ligt dat, jongen? In Groningen. Ja, waar ligt dat? Naast Friesland. Ja. Groningen ligt naast Friesland. Oké, maar dan zal het wel, ja, wennen voor je zijn zo, zonder de boerderijen hier. Nou, dat valt wel mee op zich. Nou ja, je hebt toch ineens, je kan je melk ineens halen in de supermarkt. Ja, dat kunnen ze in Ten Boer ook wel. Maar je hebt wel dieren, je had wel dieren toch? Koeien, kippen, schapen? Even kijken. Mijn moeder had een kat. En ik heb een hamster gehad. Je woont op een boerderij? Nee, ik woon gewoon in een rijtjeshuis. Ja. Wat zit je nou te loeren? Oh, dit is Chen. En je kan wel naast Chen is nog een plekje vrij. Daar kun je wel naast gaan zitten, maar ik moet je even waarschuwen. Chen kan nogal veel praten. Ja, dat is echt... Ja, dan komt er een stortvloed van woorden en dan denk je, oh, wat krijgen we nou? Dus pas even op, je moet niet te veel... Oké. Hij praat gewoon veel. Ja. Chen, maak anders even die stoel leeg. We hebben vandaag een nieuwe... Oeh, Alex! Hey, kom, terug, mensen. Ja, kom maar hier. Ja, lekker. Alex! Oh, Alex, kom. Ja. Er stond iets over, er komt vandaag een nieuwe jongen in de klas. Hij is een kei. Hij is een kei. Volgens mij heeft Chen een oogje op hem. Hij kan zo mooi vertellen met die prachtige stem. Chen houdt van hem. Ja, maar houdt hij ook van Chen? Die is goed, die laat hij eens houden.
Ging nou net Chen? Shen heet jij toch? Ik heet Chen. Sorry? Chen. Oh, Chen. Ja. Grappig, want je ziet er niet echt Chinees uit of zo. Maar ik kom gewoon uit Amsterdam. Oh, oké. Oh, dus je bent hier in Nederland geboren. Ja. Dus je ouders zijn dan Chinees of Japans of zo. Nee, mijn ouders komen ook uit Amsterdam. 3, Hoezo dan? 2, 1. Actie. Dames en heren, welkom bij Boer Zoekt Chen. We zijn vandaag ter plekke. We zijn hier. Ze hebben net een gesprekje gevoerd. Laten wij eens even gaan kijken hoe dat gesprekje is gegaan. Chen, kom op jongen. Je hebt net een lekker gesprek met de boer gevoerd. Chen is toch vandaag niet zo spraakzaam ineens. Nou, dan gaan we het maar eens even aan de boer vragen. Daar even staan, inderdaad. Boer, wat vond je ervan? Hij praat veel. Ja, Nou, even filmen, kom. valt wel mee op zich. Het valt wel mee op zich, maar het is een leuke jongen, toch? Nou, hij is echt aardige. Ja. Nou, kom even. Wat is er? Nou, kom. Dat is zo grappig. Kom, ga ik terugkijken. Sorry, moest ik even. Dames en heren, welkom bij tot hier. Applaus. En uiteindelijk gaan we kijken van wie kan nou het beste iets doen in deze situatie. Je hebt namelijk Ruby, dat is eigenlijk het hoofdpersoon in het plagen en treiteren. Ook van een andere jongen die Chen heet. En je hebt onder andere Safira, dat zijn eigenlijk vriendinnen van Ruby, die daar eigenlijk aan meedoen. En terwijl ze het eigenlijk ook niet altijd leuk vinden, maar toch doen ze mee. Dan vragen we eigenlijk aan de leerlingen van wie kan nou het beste in deze situatie iets doen. En dan komen ze vaak met Ruby, want die moet gewoon stoppen met pesten. Of Alex, of Chen moet meer voor zichzelf opkomen. En dan komen we er eigenlijk op uit, door met leerlingen in gesprek te gaan, dat eigenlijk de enige persoon die echt de mogelijkheid heeft om iets te doen, Safira is. Die het eigenlijk al niet helemaal mee eens is, maar ook niet alleen staat. En zij staat een beetje voor de meelopers. Ja, zij staat inderdaad voor de meelopers en je zou kunnen zeggen toeschouwer. Dus eigenlijk iemand die niet direct meedoet, soms ook wel, maar ook heel vaak toekijkt. En dat zijn eigenlijk natuurlijk in de meeste situaties van uitsluiting of iemand van de dupe van kan zijn dat de meeste mensen, die zijn toeschouwer. Dus wij willen eigenlijk laten zien van nou die toeschouwer, die kan iets doen. En dan is het aan de leerlingen om ook te bedenken, wat kan je nou in de klas, in zo'n situatie nou doen? Wat zijn nou je mogelijkheden en wat durf je en wat durf je niet? Want niet alles wat de kinderen, de leerlingen in de klas zeggen, dat durven ze ook daadwerkelijk. Dus we proberen ook realistisch te zijn van wat zou je in het echt ook durven. En dat gaan we uitproberen. Oké. Hoe is je naam? Quentin. En wat vond jij van het toneelstuk? Ik vond het wel een leuk toneelstuk. Het was ook best wel interessant. Er zat veel humor in, waar je ook telkens bleef naar kijken. Want de meeste lessen zijn dan een beetje saai en dan ben je concentratie kwijt. Maar deze les was wel leuk. En je kwam zelf met een idee om het toneelstuk aan te passen. En wat was dat? Dat was van een filmpje en dat is zo'n man en die is dan heel serieus. En dan zegt hij, please stop, get some help. En het was de bedoeling dat je dat zou zeggen tegen de pester eigenlijk, hè? Ja. En toen mocht je zelf die rol spelen, waarin je die zin mocht zeggen. En hoe was dat? Ik vond het wel leuk, alleen het was wel een beetje spannend. Want ik stond er wel een beetje van voor van... ja, ik had niks voorbereid, dus ik zat allemaal alles te verzinnen. Maar het was wel heel erg leuk. Nou, wat ik sowieso heel erg goed en leuk vind, dat is dat eigenlijk alle leerlingen heel erg herkennen wat er in die scène gebeurt. Dus zij identificeren zich heel erg met wat er gebeurt en ze kennen die situatie precies. En daarom kunnen ze zich ook heel goed inleven.
En als je dan aan de hand eigenlijk van zoiets wat zo echt voor hun aanvoelt, dat dan bespreekt, dan heb je wel het gevoel dat je ze echt iets mee hebt gegeven voor henzelf. Want zij zijn morgen ook weer op school en dan zien ze ook zo'n situatie. En dan hebben ze daarvan wellicht echt iets opgestoken. Omdat wij het ook echt zo benaderen. Echt vanuit hun dagelijks leven en wat je gewoon op school en ook buitenschool, op schoolplein, et cetera, meemaakt met elkaar. Als het gaat om uitsluiting. Heb je nog reacties gekregen daarna? Ja. Vertel. In de pauze zeiden ze allemaal van dat deed je goed, man. En dat vond ik wel grappig. Oké, je hebt het ook heel goed gedaan. En we hopen natuurlijk ook dat zij dit meenemen in hun leven. Want deze mensen zijn straks ook volwassen. En we willen graag hen juist dit hiermee kennis laten maken en hier wat van laten leren. Dankjewel voor het interview. Ja, graag gedaan.